Nee Talentorkest Rooi. Echt fantastisch dat jullie er zijn. Nou, wij komen alleen vandaag. Wij komen alleen vandaag om de boel eens eventjes gewoon even een beetje een enorme duw te geven. En José, die kennen wij ook, want José, daar hebben we ook wel samen mee gewerkt in Venlo. Daar hebben we ook een keer een fantastisch orkest opgezet en José is helemaal bekend mee. Ja, en die vindt het ook geweldig om jullie dan 10 weken lang helemaal verder te brengen. Want ik denk over een week of 12 of zo, dan geven we met z'n allen een fantastisch concert. Dus dat staat misschien al in de agenda. Ja, en dan nodig vast je al je vrienden en familie en iedereen die je kent, die moet uit worden genodigd. Want dat wordt echt super leuk. Een nieuw initiatief in de gemeente Venray, maar we gaan toch eerst naar Friesland toe. Het Nedertalentorkest Rooi. Ja, dat begint allemaal bij Anne-Wiep Bloem en Guus Pieksma. Welkom in Limburg, Anne-Wiep. Dankjewel. Ja, hoe is dit idee ontstaan in het Friese land? Nou, het idee van Nedertalentorkest, zo zeggen we het op zijn Fries, is ontstaan in Stavoren. Waar ouders van leerlingen zeiden van, goh, wij willen ook een instrument leren spelen. Kan dat? En Guus zei, ja, tuurlijk kan dat. En zo is het begonnen, heel klein en een beetje houtje touwtje, gewoon ontdekken wat werkt. En we wisten eigenlijk steeds beter wat werkt en wat niet werkt. Zo hebben we het verder ontwikkeld, het verhaal verteld over Nedertalentorkest. En toen bleken er ineens in heel Nederland heel veel mensen te zijn die zeiden, ja, maar goh, ik heb ook een droom om een instrument te bespelen, om samen muziek te maken. En ik dacht eigenlijk al dat ik die kans nooit meer zou krijgen. En nu met Nedertalentorkest kan het gewoon. Hoe zijn jullie dit heel verhaal aangevlogen? Via de KNMO of toch zelf initiatieven genomen? Ja, zelf. Ja. We hebben vanuit Friesland hebben we het verhaal verteld. Wel een verhaal in de Klankwijzer. Hè? Dat is het landelijk blad voor muziekverenigingen. En ja, dat lezen heel veel muziekverenigingen. En toen is het balletje eigenlijk begonnen te rollen. Eigenlijk in de coronatijd al. En daarna ging het echt heel snel. Ja. Dus dat heeft ons misschien ook wel een beetje geholpen. Hè? Dat mensen daarna weer heel graag samen dingen wilden doen. Nou, en dat gecombineerd met die droom om muziek te willen maken, ja, heeft geleid tot we nu in heel Nederland Nedertalentorkest doen. En ook hier in Rooi. Juist. Hoeveel in Limburg al? Hoeveel in Limburg? Nou, ik denk toch wel zeker 30 tot 40 orkesten al in Limburg. Ja. Ja. En hoe is die aanmelding gelopen van mensen die alleen maar in vroegere jaren eens een keer even muziekles hebben gehad, of toch meer? Ik bedoel, nou, er zijn juist heel veel mensen die nog nooit muziekles hebben gehad. Die helemaal niks kunnen, vinden wij eigenlijk ook het leukst. Hè? Die ook geen noten kunnen lezen. En die zeggen nu van, ja, dit is mijn kans. Dus dat zijn er heel veel. En inderdaad ook mensen die vroeger ooit hebben gespeeld en om allerlei redenen zijn gestopt. En nu denken van, goh, ik heb tijd, ik heb weer zin om dat weer op te pakken. Ja, nu staat de eerste repetitie onder leiding van Guus. Want ja, het initiatief moet een beetje toch een goed voorbeeld krijgen. Daarna de komende weken onder leiding van een lokale, zou ik het zo maar zeggen, dirigenten. Maar het eindresultaat, hoe gaat dat eruit zien? Wat verwachten jullie daarvan? Nou, dat gaat er fantastisch uitzien. Nou, weet je wat het is? Deze mensen die meedoen zijn heel gemotiveerd. Die kiezen hier bewust voor en die zitten morgen te oefenen. En 10 weken lang zitten ze te oefenen. En daardoor heb je ook heel snel een resultaat. Gaat het stap voor stap beter, gaat het eigenlijk in een opwaartse lijn. En dat betekent dat je over 10 weken, 10, 11 weken een prachtig concert met z'n allen kunt geven. Dankjewel voor deze mooie woorden en waarschijnlijk zal je er zeker bij zijn 19 januari bij het eindresultaat. Dat proberen we altijd, ja. Dankjewel. Lucie en Nienke, ja, met dank aan Geert Jacobs is het in het Venrayse gekomen. Hoe is dat precies die weg bewandeld? Nou, Geert heeft contact gezocht met Anne-Wiep en Guus. En heeft ze uitgenodigd om in Venray ook te komen praten over een mooi initiatief. En is heel enthousiast geworden, heeft gevraagd of wij met de muziekvereniging in de gemeente Venray aan de slag willen gaan met een nieuw project in Rooi, in Venray. Dat zijn we als werkgroep gaan doen. We zijn met een afgevaardigde van alle 10 deelnemende muziekverenigingen aan de slag gegaan met 5 mensen. Ieder een mooie eigen rol.
En we zijn gewoon begonnen met regelen. Repetitieruimtes, instrumenten verdelen. Valt niet mee met 10 verenigingen. Was best even een logistieke puzzel. Maar daar zijn we goed uitgekomen. En iedereen heeft hier een instrument, is aan het blazen, krijgt er geluid uit. Ja, fantastisch. Dat is de winst. En nu verder? Ja, ik sta ervan versteld wat voor geluid en muziek ze er al uit die instrumenten krijgen. De komende weken hebben we iedere zaterdag repetitie. Gaan we flink aan de slag. Bij jeugdorkesten is er natuurlijk ook lichte hulp van ervaren muzikanten uit het groot orkest. Hoe zit dat met dit orkest? Ja, hier ook. We hebben van alle 10 verenigingen komen er hulpmuzikanten uithelpen. Sommigen komen maar 1 keer en anderen die komen 10 repetities meer repeteren. En we gaan er samen voor zorgen dat we alle handjes geholpen worden. Dat iedereen zijn instrument leert kennen en bespelen en welke knoppen die in moet drukken. De deelnemers krijgen huiswerk voor thuis te oefenen. En dan 19 januari hebben we in de Schouwburg eindconcert. Ik ben heel benieuwd wat we daar te horen gaan brengen. 19 januari, dus tevens al een oproep aan iedereen. Zet 19 januari in de agenda, want dan moet de Schouwburgzaal gevuld zijn met meer dan 600 personen die dit resultaat gaan aanschouwen. Ja, dat zou hartstikke fantastisch zijn natuurlijk. Ja, dus iedereen is van harte welkom op zondag 19 januari om 2:30 in de Schouwburg. Om naar het nieuw Talentorkest Rooi te komen kijken. Dankjewel en veel succes de komende weken op naar 19 januari. Ja, hartelijk dank. Oké. Ja, mensen, dit is het. Kijk, nu wordt het er ook een beetje voller. Onthoud even goed naast wie je zit. Dit is voor de rest van je leven je plekje. Oh nee, voor de komende 10 weken. Oké, we gaan spelen. Ik speel iets voor, jullie spelen na. Die klinkt als het ware. Die klinkt heeft een bepaald toontje. Ik speel hem eventjes. En dan meng je maar even mee. Je zoekt hem maar even op. Hij klinkt zo.